nog een liedje omheen. Dan kunnen we daar ook de zee zien. Ben je zo benijd? Ho, Skikkie, ho. Hé? Wat is dit? Ik zie alleen maar loon. Oh ja, daar in de fjit is wat zeeleeuw, maar... Waar ben wij, Skik? Waar het Hielendal boppen in Friesland tussen de Zwarte Haan en de pier van Holwert de Zeedik opklimt, zocht een wierds landschap. Safiris tjenkist liet het land leeg. Geen gebouwen, geen bjemmen en geen heegspanningsmesten. Dit gebied hiet dan ook heel toepasselijk het Noorderleeg. Het Noorderleeg bestaat uit polderloon, kwelders en slik. Het slik in het zeeklaaigebied is heel wierd en kleverig. Zakken er een heel eind in wei. Kwelders ontstaan uit deze zeeklaai. De zee zwargt het hield van nijzaan en slikdeeltjes dat troch de kust ongroeit. De groen wordt hield heger. Zo heeg zelfs dat het water van de zee er net meer komen kan en er planten op groeien kunnen. Na verrif van tijd begint het al een beetje op Grijdeland te liekjen. En nog later wordt het polders, die als Grijde en als bouwland broekt worden. Alleen nog als de vloed heel heeg is, worden deze polders nog onderstroept door het zeewetter. En ho, maar Skikkie, ja. Wat is je mooi, hè? Ja. Wist wat? We kunnen hier wel nacht blijven. En dan gaan we dus kamperen dat geen 1 oor is. Als je daar, dat lijkt het wel een huisje. Dan gaan we daar nog heen. Ja. Nou, doe maar, Skik. Doe maar. Ja, dan gaan we naar het lege land. Naar het land van wien, wetter en zinnen. In de zinnen in de kinnen, wat een willen hebben wij. Brune holle, brune jemmen, veel de energie in mij. Lekker lui, gewoon wat lezen, veel meer fit en veel meer vrij. Brune red en brune schonken, broest energie in mij. Zinnen maast gewoon machine, alle dagen op en neer. Net achter een wolk verdwijnen jou, die energie om mij. In de zinnen in de kinnen, zinnen schien maar op mijn paard. En als mij dan altijd niet wordt, ging ik lekker in het schaap. Lekker hè, zei in de zinnen. En als de zinnen op die hoed skient, viel dat net alleen nog lekker. Die hoed gaat ook voortdurend onder het werk om vitamine D te maken. En van vitamine D krijg je sterke bonken en sterke tosken. De zinnen is dus heel belangrijk. Als de zinnen er net wieën, zou het altijd nacht wezen en zouden wij net libje kunnen. Maar ook planten, bjem, bisten zouden er dan net wezen. De zinnen is de energiebron van de ierde. Alles op ierde libbert terug de warmte en het licht van de zinnen. En dat kost het hielendal niet. Daarom heb ik geleerd apparaten uitvoeren om de zinnenenergie op te vangen. Zinnenpaneel. Hast er vast wel eens van jet. Door de techniek in een zinnenpaneel wordt de energie van de zinnen verloren in elektriciteit. En het mooie van zinnenenergie is dat het hele skinne-energie is. Er wordt geen afvalstoffen door lucht in blaast, zoals bij een elektriciteitscentrale. Boven dat rekt het zinnenenergie nooit op. Goed voor het milieu dus.
Daar komen Duco en Olaf uit squallen. Zijn hij ook zinnenpanelen op het dak? Hier ergens zitten de zonnepaneel. Een beetje hoger of een beetje leger, dat weet ik niet precies. En dan gaat de zonne-energie via deze pijp. Staat de armvormer in. En dan gaat het van zonne-energie naar stroom. En dan kunnen we dus op computer en zo. De meeste mensen die denken dat het zonnepaneel werkt op lucht, maar het werkt volle meer op warmte. En dan wordt de energie omzet in stroom. Zoals juist wist het pilkje nou naar rechts, maar dat betekent dat alle energie die we nu gebruiken van de energiecentrale komt. Als het pilkje naar links zit, dan leveren we aan de energiecentrale. Maar Duco, wat werkt er eens al hier op stroom? De computers, de laders van de taskenborstel of zo. Ja, en de televisie natuurlijk. Duco en Olaf hebben een helikopter met een heel liets zinnepaneeltje. En als Duco het paneeltje onder de warme lampen houdt, begint de wieken te draaien. Daar zit de zin. Nou, die moet maar goed schijnen, want dan kan ik mooi stroom opvangen. Ja, op uw zinnenpaneel. Voor in het huisje. En die strion van de zinnen, die moeten dus zo rucht mogelijk opkomen. Maar ja, als de zinnen dus zo scheef schiet, dan mag het zinnenpaneel er dus dwars opzetten. Zo. En dan schiet hij er weer recht op en dan vangt het meeste stroom. En het mooie is, de zin hoeft het eerst heel vol te schieten en dan dochter het al. En de stroom, dat gaat dus terug deze kabels naar de accutak. Dat is een soort batterij en die bewaart het. Ski maar flink zinnen, dan hebben wij aan zijn stroom om lampen moeten doen. En om televisie te zien. Vind je het ook wel mooi, hè, Skip? Wat voor programma's zullen we dan eens zien? Hey. Het is je mooi, hè? Zo vlak bij zee. Zullen we hier vannacht blijven? Dan hoest dan het bang te wezen, hey, dat je vannacht hoe streamen zil, dat gebeurt toch niet? Ja, dan moet het eerst heel hard waaien en stormen. Nou, dat doet het nou toch niet? Maar ja, dat had worden zoals Westkik. Ja, in 2006, toen ging het je heel lofkeerd. Ja. In de nacht van 21 oktober op 1 november, toen kwam het zeewater in een heel dag opzetten. En het land, ze vieren scheenkist hier, dat is zo'n eier onder water. Nou ja, een paar terpen en een paar heuvels die bleven noor. En die hinds die hier doorstoen, die vlechten daar naartoe. Trillioen van angst staan ze bij elkaar. Ze weten net hoe ze de hege zeediek berikken kunnen. Want die zeediek is Safir nog. Het Nederlandse leger zal de hinders redden. Maar de boot die ze ha om bij de hinders te komen, rekt het vast. De reddingsactie misleert het. Hoe maakt het nou? De hinders doren net naar de zeediek te zwemmen. En er gaat weer een dag en een nacht voorbij. Mensen brengen maar lietse bootjes, drinken en eten naar de hinders. Ze haalt 2 dagen geen eten hoorn. Dan, op de derde dag, komt iemand op het idee om mijn lokhinders erhinder te rieden. Dwars terug het wetter. 4 ruters gaan met haar hinder
terug het diepe wetter erheen. En omdat hinders graag in een groep lipje, gaan ze als hele groep achter de lok hinders zongen. In een grote optocht komen ze naar de Hege Sedikta en worden ze redden. Van de 227 hinders zijn er 24 stoorn. Sommigen verdronken en oren rekken deer door longontsteking en kjeld. De meesten hadden direct al praat dat dit net weer gebeuren mooi. En daarom moet het toernooi alle hinders en oorvee op tijd hier uit de Boetendiksloon waai. Want als de jest en de winterstwarmen komen, dan is het te laat. Nou, en daarom is dit zijn reis skik en best tot enige hinder hier. Zo, even de boel wat gezellig, maatje. Nou, ze we zin alweer dat, hè? Ja, hij doet het. Uw zinnenpaneel, dat werkt, skik. Oh, zo dringen nog stroomwijzen dat we aan zijn televisie zien kennen. Ik zal hem dadelijk eens even pakken.